trouwens een nieuw seizoen gevolgd, baas. Seizoen 2. Seizoen 2 wordt fucking awesome. Eindelijk. Eindelijk met de opnames. Nieuwe dingen. En nieuwe rondes, nieuwe kansen. Maar vooral... een nieuw type. Nieuwe mensen. Hallo! Ik ben Kai en ik kom seizoen 2 vervolg de baas versterken. Nou, ik ben weer link geworden hoor, ja. Goeiedag, ik ben Aad Voorraad. Dus die mannen hier komen aan en ik zeg, hoezo heb jij je pak aan? Ingevroren voor je dildo. We hebben geen strijd meer, maar we gaan als een team aan het werk. Klopt, en werk is nou niet altijd even leuk, toch? Maar we kunnen het natuurlijk wel leuk maken en dat is wat we gaan doen. Bijvoorbeeld bij een... Brandweerman? De brandweerman! Ja, dus de brandweer, mensen. Wat is er niet leuk aan de brandweer? Dat je echt heel erg sterk moet zijn als je zo'n brandslang vasthoudt. Want als de waterdruk die daarachter staat, volgens mij word je gewoon achtergenomen. Ja. Weet je wat me wel weer heel erg vet lijkt eigenlijk? Dat je dus ook mag reanimeren. Ik moet wel zeggen, brandweermannen zijn wel hel, hè? Ja. Dat sowieso. Ik ben blij dat ze er zijn, maar ik zou het niet zelf willen doen. Super brandweer! Maar weet je wat wel heel vet is? Nou? Als je gewoon met een groep een heel pand mag ontruimen. Wat lijkt me vet? Pand ontruimen. Yes. Hoppa, doen we. There we go, alleen nog een brandweerpak. Ja, brandweerpak en een brandweer. Vrachtwagen. Oh, dat is een brandweerauto. Dat zou tof zijn. Dan kan je een kameel mee ontmaken volgens mij met dit ding. Ja, is het klaar voor? Beertje Paddington? Dit zijn dus de brandweerpakken, de overalls. Ja, dit, ja, ik denk dat dit hem wel gaat worden. Ja, laten we de brandweerwagen ingaan. Ja. Ja, we hebben een brandweerwagen geregeld. Gefixt! En chauffeur! Stel jezelf snel voor, wie ben jij, Chris? Chris de brandweerman uit Schijndel! Hier, de chauffeur. De helm, hè? Hoppa! Oh, kijk. Oh ja, dat is beter dan die gekke vishoedjes. Oh, hey, zo. Even kijken, zit hij goed? Ziet er goed uit? Ja, absoluut. Kijk, we gaan. Goed gekeurd. Let's go, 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 go! Hoe gaan we het aanpakken? We gaan gewoon naar binnen en dan gaan we gewoon rennen? Ja, als we nou gewoon zoveel mogelijk verdeel en chaos. Zoveel mogelijk chaos? Verdeel en chaos. Dus even een pand kiezen. Ja, niet makkelijk. Ik stel voor dat die niet te groot is. Geen pand waar 150.000 maar mensen. Maar ook niet allemaal verdiepingen of zo. Weet je, nee. Ik vraag me af, hoe gaan we dat doen? Zetten we die bus al voor de deur neer? Of nee. Nee, hè? Nee. Als ze naar buiten kijken, dan zien ze het al. Die bus moet later komen als wij al binnen zijn. Ja. Chef, lukt dat? Ja. Stel je nou voor dat iemand met hartklachten daar zit. En dit komt even binnen. Space Vader komt even binnen. Help, brand eruit! Ja, dan ben je gelijk klaar. Oh ja, nee, dit wordt zo erg, jongens. Ik ga even achterop staan. Dat heb ik altijd al een keer willen doen. Rij jij niet te hard rijden, Chris, okay. Dan vlieg ik er gelijk vanaf. Hey, dit is gaaf. We staan hier nu voor het roze gebouw. Ja, hier gaan we dus naar binnen. Het is niet te groot, niet te klein. Dus wat mij betreft perfect. Jonge mensen. Jonge mensen, hebben we net gezien door de raampjes. Oké. Okay. Je schaam maar brandweer, doen, alles is weg. Dus... Dit mag niet mislukken. Nee. Dit kan niet opnieuw. Dus we gaan niet te lang met je receptionist praten. We lopen gewoon naar binnen. Dus brandpuur als eerste naar buiten. Goed, we gaan naar buiten, naar buiten. Oké. Okay. Ja? Tik hem aan. Tik hem aan. Tik hem aan. Tik mijn slang aan. Shit. Oh, jij. Go, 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 go. Wat is het voor kantoor? NJR het bureau. Ik heb geen idee. Ik snel naar buiten. Ben die mensen? Waar zijn de mensen? Waar zijn de mensen? Hier nog, hier nog, hier nog. Iedereen er buiten, brand. Als je het pand verlaat hebt, iedereen er buiten. Heel belangrijk, iedereen er buiten.
Kijk, dit gaat... Rustig blijven, jongens! Waar zijn de toiletten? Want er zit er altijd nog eentje te kakken. Is het boven leeg, hè? Het is boven leeg, hoor. Het is buiten verlaten! Alles is leeg. Nou, dat gaat soepel. Dat gaat soepel, zo'n pandje ontruimen. Dit is leuk. Ik ben bang! Je bent aan de ging dat soepel. Jongens, hebben jullie vaker gedaan, of niet? Vriendelijk bedankt. Ja. Maar volgens mij zijn we geslaagd. Volgens mij hebben we de ontgroening gehaald. Vinden jullie nou ook dat wij dit heel snel hebben gedaan? Abonneer dan. En geef ons een paar duimpjes omhoog. En vergeet ons niet te volgen op social media. En reageer vooral op onze video eronder. Ja. Om te vertellen wat onze volgende, volgende baan gaat worden. Want jullie mogen meedenken, hè? Ja. Heel fijn is dat. Nou, tot de volgende keer. Toedeloe. Tot de volgende. Hoi, hoi.